nou, we zijn eigenlijk samen nu voor mij aan het voorbereiden, want ik ga vanavond draaien bij Club Wow, de 3e editie. En ja, wat we eigenlijk doen is dat we platen zoeken bij elkaar wat bij mij past, wat bij de setting past. En om daar een goed verhaal van te maken. Nou, we hebben één buurvrouw die zegt wel eens van, kind het wat zachter? Maar dan zijn het meestal de boxen vandaar, van de tv. Want er zit, ja, op het algemeen valt het wel mee. Dit zijn echt studioboxen en we hebben dan ook een gordijn hangen. En nou, we hebben de jassen hier expres staan, zodat het toch het zwaarste opneemt. Vroeger danste ik altijd al op elektronische muziek. Ik vond het altijd al fantastisch. Mijn moeder die heeft vroeger heel veel cassettebandjes gespaard. En ja, dat is eigenlijk wel een beetje met de paplepel ingegoten. En mijn ouders die gingen ook altijd aan de festivals. En op een gegeven moment had ik zoiets van, nou, dat wil ik ook wel. Dus ik ben toen een paar keer met mijn ouders mee geweest. Ook gewoon om te kijken van, goh, hoe is die sfeer? En ik zag gewoon dat je als DJ dus de mensen mee kunt nemen. En invloed hebt op een heel groot publiek op een positieve manier. En nou ja, zo kreeg ik ook wel vrienden die ook draaiden. En ik ging steeds stiekem meekijken, weet je wel. Maar ja, hier in het noorden waren toch niet heel veel vrouwelijke DJ's. En toen dacht ik van, nou, misschien moet ik daar toch maar verschil in gaan maken. En het zelf ook gaan leren. Dus dat ben ik gaan doen. Ja. En zo heb ik mijn vriend ook leren kennen. Dus ja, nou, wij draaien eigenlijk bijna ieder weekend wel. Dus wij zijn altijd wel bezig om vernieuwing te vinden, maar toch in je eigen verhaal blijven. En ja, dat goed aan elkaar aan te sluiten. Ja, wanneer mensen eigenlijk uit het bed gaan, dan gaan wij ons bed in, zeg maar. Ja. Ja. Vorige week hebben we samen nog gedraaid, dat was in Groningen toevallig. En jij draaide van 5 tot 6 en ik draaide van 6 tot 7. Dus toen kwamen we een uur of 8 thuis. Nou ja, dat is wel, dat zijn mooie tijden. Maar ja, goed. Ja, dat is ook werk. En we hebben allebei zelf ook veel te leren, maar het is gewoon superleuk om te sparren met z'n tweeën daar echt mee om te kunnen gaan. Ja. We draaien beide techno, maar eigenlijk de techno die ik draai is weer compleet anders dan jij draait. Maar we hebben bijvoorbeeld ook onze eigen avonden en wij staan ook wel eens back-to-back binnenkort in Amsterdam met John Doe. En echt superleuk is dat trouwens, een Valentine special. Dus die organisator die wil dan stellen neerzetten om te draaien. Ja, ik vind echt een heel leuk concept. Maar ja, goed, dan staan we ook samen. En dat gaat goed. Ja, zeker weten. Ja. Hoe is het bij de zenuwen? Ja, voor het draaien ben ik nooit zenuwachtig, maar voor dit interview wel. Nee, het valt wel mee hoor. Ja? Ja. Als je het op een gegeven moment al wat vaker hebt gedaan, dan zijn het gezonde zenuwen. Niet meer... Ik vind het heel stoer dat zij die dochter ging zelf ik wil babbel, maar het is niet wie dat was. Is Memmick trots? Ontzettend trots. Wapen trots. Ja, dat is net een beschreeuwen. Dat is